Aankomend weekend staat het internationaal judotoernooi weer op de agenda. En ondanks de 950 deelnemers uit 14 landen zitten er beperkingen aan deze editie. Ja, het is een heel vreemd toernooi in verband met de corona natuurlijk. Veel maatregelen, een beperkt aantal deelnemers ook, ja, door de corona. En op zich het aantal deelnemers moet voor ons geen probleem zijn om straks een heel mooi toernooi te kunnen organiseren. Corona heeft heel veel maatregelen nu dit jaar in onze organisatie. We hebben een hele teststraat bouwen bij de sporthal waar iedereen doorheen moet. Ja, hij moet daar zijn QR-code laten zien of hij wordt meteen een sneltest afgenomen. En dat geldt van jong tot oud. Dus er is niemand in de sporthal die niet getest is. Dit evenement is en blijft geliefd onder de judoka's. Het is een toernooi in de bovenste regionen. Ja, het is een kwalitatief heel hoogstaand toernooi. Je hoeft niet met beginnende judoka's hier naartoe te komen, want ja, dan lig je zo op je rug. Ja, dus het is een heel kwalitatief toernooi en altijd heel erg internationaal bezet. Ja, we hebben dit jaar 14 nationaliteiten, maar andere jaren is het wel het dubbele. Veel grote namen in de judosport hebben al eens op de tatami in Venray gestaan. En deze editie is dat niet anders. Wat wel ook leuk is, dat in de Zwitserse nationale ploeg van de min 15, ja, daar is een Nederlandse trainster, ja, Jenny Gral. En iemand die heel veel ingewijd is in de judo, die weet dat zij in 1996 een Olympische medaille voor Nederland ook gewonnen heeft. Ja, we doen dit jaar geen Wall of Fame. Een Wall of Fame zijn eigenlijk waar de judokas op staan die aan ons toernooi deel hebben genomen. En later ook een Olympische medaille gewonnen hebben. Ja, daar gaan we proberen om toch haar handtekening ook dit jaar te ontfutselen, zodat ze ook op de Wall of Fame staat. Het is helaas niet mogelijk om als toeschouwer het toernooi te bezoeken. Maar een groot deel van de wedstrijden wordt op de site van het judotoernooi gestreamd.